Roeghouwer. Ah, dat is best nice eigenlijk. Ja, mooi. Oké, ja. Ljouwert. Oh, dat is Leeuwarden. Ja, kijk. Ja. Nou, je hebt wel gewoon dik voorkennis. Binne? Doe maar. Nou, zeg eens. Go. Roeghouwer. Rukshouwer. Die is dus actief, denk ik. Oh, Roeghouwer? Ja. Roeghouwer. Rughouwer. Is dat een handdoek? Well, meestal wel goed. Dus zeker dat laatste woord goed. Ja. Wierjocht. Wierjocht? Nee, hoe gaan we weer makkelijk? Zo is net denken. Wierjocht. Wierjocht. Weerlocht. Wierjocht. Zoekenballen. Suikerbollen. Zoekenbollen. Maar dat is haast Drents. Nope. Altijd in gesprek denk ik dat de bol Scandinavië. Zoekenbollen. Oh, zoekenbollen. Suikerbollen, half twee. Ja. Suikerbollen. Boerenreet. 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 Boerenriet. Boerenreet. Hier, je hebt hem. Vierlep. Vierjeppen. Wat deed Fietsen. Vierlep. Vierleppen? Oké. Vierjeppen. Op zich, ja, best prima. Ja, wat. Ljouwert. Oh, dat is Leeuwarden. Ljouwert. Het is dan eigenlijk best wel apart dat ze letterlijk in een wut en bepaalde letters illustreren. Als bijvoorbeeld in vier leppen. Maar dat ze dan ineens denken van, ook hoe die jij net het spet. En dit valt er met vol. Dus dan klaar kan je nog meer vol. Maar we horen net. Ljouwert. Ja. Litouwen. Nope. Wat?